Het eerste competitieduel ooit tussen Lisse en AFC met een goede start voor de ploeg uit Amsterdam. Daar lijkt het nog even hens van Boyd Stevens. Dat willen de Amsterdammers ook, AFC. Maar de protesten leveren niets op bij Cairo. Dan Lisse op een moeilijk bespeelbaar veld. Het is rommelig, het is niet hoogstaand. Maar dit is toch een goede kans voor Rodney van der Putten. De oud-jeugdspeler van Feyenoord en Cambuur. En een goede redding natuurlijk van Zonneveld. AFC pakte 4 punten uit de laatste 2 duels. Lijkt de draai een beetje te hebben gevonden. En hier een prima kans voor Zaïmi. En weer vragen ze om een strafschop bij de Amsterdamse voetbalclub. Maar die krijgen ze niet. Dan na dikke uur van Eeuwijk met de trap. En daar Vermeulen. 1-0 voor Lisse. Hij breekt dan de banden aanvoeren. Natuurlijk is hij het. Maar let dan ook even op die fijne trap van Eeuwijk. Toch de spelmaker bij Lisse. En dan hoeft Vermeulen hem eigenlijk alleen maar binnen te schieten. Al is dat natuurlijk wel knap uit de lucht. Dan nog 10 minuten. AFC op de aanval. En dit is een schitterende actie, zeg, van de Putten. En de beslissing voor Lisse. Het was bepaald geen voetbalshow van de thuisploeg. Maar ze vinden wel de aansluiting met de middenmoot in de tweede divisie. Mede dankzij deze knappe goal dus van der Putten. 2-0 tegen de AFC.